De verkeerprocedure rondom het Kalmer gemeentehuis maakt hielendal op een ei, zo had de rechter woensdag bepaald. Wethouder Theo Berends mocht die van het college net op camera reageren, maar woensdag te joen joeg hij de volgende taaljochting op de radio. Wij betreuren het, wij zijn teleurgesteld. Wij gingen ervan uit dat wij een goede procedure hadden gedaan. En ergens in de procedure vindt de rechter, met name op het arbeidsplaatsencriterium, zoals dat heet, vinden zij dat er net niet duidelijk genoeg was in de advertentie. En daarom is een van de beide partijen heeft gelijk gekregen in het feit dat ze zeggen, nou, wij zien graag dat de procedure overgaat. Want klaarblijkelijk oordeelt de rechter dat die stelt dat het onzorgvuldig was, op dat punt in elk geval, want daar heeft ze de uitspraak op gedaan. Dus wij zullen, als wij een procedure doen, zal dat niet in enkele dagen of enkele weken klaar zijn. Het pand onder Limburg van Stierenwij in Kolm wie al gunt een fotocadeau uit datzelfde dorp. Dat mag toch de gemeente binnen een week weer omdraaid worden. Verliezen hier wie er ook al een soort geharren waar over de verkeer van het gemeentehuis. De oppositie is zelfs uit een besluiten geerkomst gestapt. Een van de oppositiepartijen die het altijd al zijn had dat de procedure net klappen, is de ELP. Fractievoorzitter Johan Talsma zijn reactie op de uitkomsten van de kwartpleiten. Zaten wij toen ook al een jongen, dat getuige van onbehoorlijk bestuur. Hè? Daar ben gewoon achterkamertje politiek is er gewoon, had er gewoon plak van. Er is gewoon van tevoren een handjeklap die waar we toen ook al een jongen, de oren kregen net goede informatie over het gebouw. En de huidige, de gunner die het nou gunt wie, die had uitgebreid al een jaar hier met de gemeente onder het flirten was om zo maar te zeggen. Ja, en wat u betreft is deze wethouder net kapabel genoeg om je naar terug te gaan in Water-Friesland. De wethouder is natuurlijk eindverantwoordelijk, maar hoe de ambtelijke zaken wil Talsma ook nog wel het een en ander kwijt. Ambtelijk is er ook van alles onder kaak natuurlijk. Uiteindelijk is de wethouder, die moet als boegbeeld verblijden. Hoe jammer dat het ook is. Persoonlijk heb ik niks op die man zien. Maar wat er ooit gebeurd is in deze gemeente, en ik bedoel, we zijn maar 2 jaar verder. En als we alles bij elkaar optellen, dan het is gewoon net uit te lezen meer. De coalitiepartijen in de gemeente Ries krokken ek van de uitspraak. Hoe vervolgstappen willen zij nog niet sissen, omdat zij wachten op een collegebrief. Coalitiepartij FNP, die tek instemde met het Rietsvoorstel, vertrouwde op het college. Fractievoorzitter Bert Koenstra kon de uitspraak van de rechter in eerste instantie dan ook net leeuwen. Ik dacht blinder, dit is net weer wijzen. We hadden natuurlijk een besluit genomen in december. En toen werd er gewoon, en we heb vragen gesteld van, klopt het al, ja? Lijkt alles goed? Juridisch is het goed, werd er dicht opbouwd. En dat bleek dus te wijzen. En nu had de rechter toch besloten. De uitspraak van de rechter leidt er dus oorzinnen als verwachten, wiels de tijdens debatten wel bepaalde dingen beloofd binnen onder je, trots de wethouder. Het had ook heel zwaar kjellen, ook tijdens het besluit. Wij hadden toen als fractie 1 of 2 keer zelfs korst. We hadden zelf uitspraken van de wethouder vergen van, klopt het al je, keer het uw tas zijn, hij had dus keihard tas zijn en nu krijg je hem toch wel weer om. Ja, maar aan de andere kant zeg ik wel, recht is recht, uitspraak is uitspraak. Dus ja, dan zal het op nijmaten. De fractievoorzitter van FNP vindt de hele kwestie nog heel pril en wil net zo ver gaan als Talsma van de ELP. Ik vind eerst wel van jou eerst de wethouder de kans via een collegebrief richting de regier en laat hem het al je uitlezen en dan kun je pas oordeel vellen. Onsteende man zal er in elk geval in het de presidium oesprutsen worden. Door Groen NOF en de PvdA is intussen een interpellatiedebat onvregen om meer helderheid te krijgen over de hele gang van zaken rondom de verkeer van het Kalmer gemeentehuis.